Hij is van 15 jaar voor moord. Het was een moord vorig jaar die veel stof deed opwaaien omdat er een lichaam werd aangetroffen bij Watamula. Een lichaam in vuilniszakken, deels verpakt met palmbladeren eronder. Toeristen troffen het lichaam aan en het bleek later van Deca Arindel te gaan. Een 32-jarige vrouw en moeder van 3 kinderen. Zij was doodgestoken. In de periode daarna werden mensen opgepakt. En nu zijn er eisen gesteld in de rechtbank, onder meer aan de hoofdverdachte. Die had een relatie met het slachtoffer, F. Boekhout. Tegen hem is 15 jaar geëist. En hij zou ook TBS opgelegd moeten krijgen. De twee hadden een relatie en uit de rechtbank kwam naar voren, bij de behandeling van de rechtbank kwam naar voren dat dat een gewelddadige, toxische relatie was. J. Pascual, die is ook betrokken bij de zaak. Die is vooral betrokken geweest bij het verbergen van het lichaam. Tegen hem is 24 maanden geëist, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. En hij zou zich een begeleiding moeten krijgen van de